Good morning. It is 9 o'clock. Start of this exam. As of now, rules and regulations for conduct apply. Mobile phones or other electronic devices are not allowed. Please switch them off and put them in your bag or on the floor. It is not permitted to take electronic devices into the toilet area. Goedemorgen. Is 9 uur. Start van dit examen. Vanaf nu zijn de reglementen van orde van toepassing. Mobiele telefoons en andere elektronische apparaten zijn niet toegestaan. Gelieve deze uit te zetten en in de tas te stoppen of op de grond te leggen. Het is verboden elektronische apparaten mee naar het toilet te nemen. Zul je ons mogen uitdelen? Good luck.